nog helemaal niet hoe goed je bent als team. En dan loop je toch al het veld op voor misschien wel de belangrijkste wedstrijd van het jaar. Want dat is aanstaan. De Euroborg is stampvol. De sfeer zit er geweldig in. Er zijn spandoeken, er zijn vlaggen. En ook dagen met de ene wijziging die is doorgevoerd door ik wil bij de bevalling zijn. Terwijl er een onbedaarlijk vuurwerk wordt afgestoken bij de fanatieke thuissupporters. De voortekenen waren er al. En het is een jaarlijks terugkerend fenomeen hier in de Euroborg bij deze wedstrijd. Er valt zeker iets voor te zeggen als je ziet hoe groot de groene waas is.